Het is voorbij. Alle schepen zijn gezonken of branden nog ver achter mij. Op de zee sissen de laatste vonken, maar als een spiegel ligt hij daar, bij kerend tij. Het is voorbij. Bijna alle vogels zijn gestorven. Slechts 10 in de lucht zijn er nog vrij. Maar ook voor hen is de lucht bedorven en hun nesten blijven leeg, al wordt het dit jaar 3 keer mei. Het is voorbij. Alle kalveren zijn verdronken en er is geen put meer in de wei. Hun doodskreet heeft over het land geklonken en wij keken ernaar en stonden er hulpeloos bij. Als ik dan toch niet gelukkig kan wezen, waarom streef ik er dan zo naar, het geluk? Al wordt het door iedereen aangeprezen, op mij drukt dat verlangen als een juk. Als mijn einde toch moet komen, waarom vecht ik dan zo met de tijd? Eeuwig leven komt slechts voor in dromen. Sterven moet je, of je nu berust of strijdt. En als de liefde dan toch een sprookje is gebleken, waarin de eeuwigheid slechts dagen kan bestaan, voor je op elkaar bent uitgekeken, waarom begin ik er dan nog steeds weer aan? Laatst, het was ongeveer 7:15, de zon scheen nog lang over het water, stond ik te pissen op de Herengracht en dat gaf een vrolijk helder geklater. Hé, kijk je uit dat hij niet valt, riep een jongen aan de overzijde. Zijn stem had over het water geschald en het bootje dat voorbij kwam glijden met aan boord een jonge stel toeristen, die snel hun camera op mij richtten, letten zodoende niet op voor de tel, waardoor ze een waterfiets ontwrichten, 2 meisjes van samen 36 jaar, die eerst nog naar me hadden gewezen, lagen nu in het water en maakten veel misbaar. Zodat ik voor hun leven begon te vrezen, want aan redden werd er niet gedacht door mensen die daar stonden te kijken. Niemand sprong er in de gracht waarin ik net nog had staan zeiken.